Bontade Monsiman. Bonaire is een prachtig eiland, van de koraalriffen en de mangrovenbossen tot de omgeving van Washington Slagpaai en natuurlijk ook het prachtige Sorobon. En de afgelopen dagen heb ik hier op Bonaire heel veel mensen gesproken die zich elke dag inzetten om Bonaire zo mooi te houden en waar mogelijk ook nog mooier te maken. We weten tegelijkertijd dat klimaatverandering ook een enorme uitdaging voor Bonaire kan zijn. Want net als andere kleine eilanden kan ook Bonaire steeds vaker geconfronteerd worden met de gevolgen van klimaatverandering. Zoals stijgende temperaturen, steeds extreme weer, bedreiging van de koraalriffen. En natuurlijk ook de energietransitie, omdat heel veel mensen op Bonaire nu al elke dag merken dat elektriciteit heel duur is. Dus we niet alleen van de fossiele energie af moeten, maar energie ook betaalbaarder moeten maken. En we moeten er ook voor zorgen dat Bonaire zo'n mooi eiland blijft met die prachtige natuur, zodat het toerisme, een van de belangrijkste onderdelen van de economie van Bonaire, ook sterk blijft en mensen ook naar het eiland blijven toekomen om dat mooie eiland te bezoeken. En ik ben daarom heel blij dat ik nu vandaag en deze week op werkbezoek kan zijn op Bonaire, om samen met inwoners, ondernemers, NGO's, natuurorganisaties, maar ook vooral met het openbaar lichaam gesprekken kan voeren over hoe we de komende jaren nog meer kunnen doen om echt goed klimaatbeleid te voeren op Bonaire. En ik ben Ed Nijpels zeer erkentelijk dat hij namens het ministerie van EZK en het openbaar lichaam Bonaire de afgelopen tijd een advies heeft uitgebracht over wat we nog meer kunnen doen om goed klimaatbeleid op Bonaire te voeren en de energietransitie te versnellen. We nemen dat rapport vandaag in ontvangst. Hebben al met Ed Nijpels de belangrijkste conclusies en aanbevelingen besproken. En ik ben samen met de gezaghebber en de gedeputeerde ook van plan om heel snel meteen in actie te komen. Door binnenkort al eerste stappen te zetten voor de klimaattafel en ook binnenkort uitgebreid namens het kabinet te reageren op het advies dat we in ontvangst nemen. Zodat we ook laten zien dat we er ook snel concrete opvolging aan geven. Er zijn een paar elementen die daarbij van belang zijn. Allereerst dus Bonaire zo mooi houden als het nu al is. Met een goede aanpak van natuurbescherming, een goede aanpak van watermanagement, een goede aanpak van klimaatadaptatie. Zodat het veranderende klimaat zo min mogelijk impact heeft op dit prachtige eiland. Het gaat ook om de energietransitie. We hebben vandaag samen met het bestuurscollege een bezoek gebracht aan de locatie waar het nieuwe zonnepark wordt gerealiseerd. Aan de locatie waar straks de nieuwe windmolens komen te staan om in één keer een hele grote stap te maken naar 80% duurzame energie op Bonaire. Niet alleen belangrijk voor de klimaataanpak, maar vooral ook belangrijk om de prijs van elektriciteitsproductie te verlagen, de prijs van de energierekening te verlagen, zodat we op die manier ook energiearmoede op Bonaire nog veel beter met elkaar kunnen bestrijden. En ik kijk er heel erg naar uit om met het nieuwe bestuurscollege de komende jaren samen te werken, om te laten zien dat klimaatbeleid voor Bonaire ook in Den Haag echt topprioriteit is. En we samen hier op Bonaire hele mooie stappen kunnen zetten. En dat doen we dus onder andere op basis van het rapport van Ed Nijpels. En we zijn heel erg dankbaar dat hij dit heeft willen doen de afgelopen tijd.